Minister Edgar Dikant van Regionale Ontwikkeling heeft vandaag twee gerenoveerde lokalen van Nyunkombe in gebruik genomen. Nadat de bewindsman 6 maanden terug de opdracht had gegeven om dit belangrijke gebouw voor de binnenlandbewoners aan te pakken, was het vandaag een feit dat de verandering naar de totale vernieuwing van Nyunkombe zichtbaar was. Iedereen heeft te maken met Nyunkombe. Het kan een vriend, een collega, een familielid zijn en je wil de condolences overbrengen, al behoor je niet tot de Maron-gemeenschap. En de omgeving waar dat gebeurde, was niet om naar huis te schrijven. En je moet nagaan dat die persoon alleen in een verdrietige mood is. Dus we willen het zo geriefelijk mogelijk maken, zodat de mensen de pijn beter kunnen dragen, laat me het zo zeggen. En ik ben heel ingenomen met het werk dat hier is verzet. En we kijken uit dat de rest ook gedaan wordt. Binnen hoeveel maanden is dit gebeurd? We zijn zeker 6 maanden bezig. 6 maanden bezig, ja. Nyunkombe is een begrip in de Surinaamse gemeenschap. Vooral onder binnenlandbewoners. Het wordt vooral gebruikt als een plek voor rouwvisite. Vorig jaar juni had de regering het startsein gegeven om Nyunkombe te renoveren. Volgens minister Edgar Dikant voldeed het gebouw niet aan de gestelde standaarden om een bijdrage te leveren aan het rouwproces binnen de Maron en inheemse gemeenschap. En hoe dat nee, om jou een verandering komt en ik denk dat je nou een piste voor economische terugval, dus hoe ben je creatief. En door stond ik te praktiseren als revie, nou komt dat een idee dat je hebt. We putten in een stichtingsvorm. Alleen voor een mogelijkheid kan dit tageren in het begin. Je kiest overheidssubsidie, maar als stichting ook te stellen in staat voor genereren inkomsten. De regering heeft toen 140.000 SRD ter beschikking gesteld als subsidie voor de renovatie van het gebouw. Ferno Prior, directeur van de stichting Nyunkombe, benadrukt dat een stuk cultureel erfgoed van de Marons en de inheemsen met de aanpak van Nyunkombe behouden blijft. Ik kan aanschouwen dadelijk toe wat we ook hebben gedaan aan terreinverbetering. Een pis verbetering vinden plaats. Ja, want we roken een afvoersysteem, toilet naar Sansa bij verstok, dus alle de Sansa toe pakken. Maar, unodoro to one dorete. Ja, maar desondanks, zijn we als directie van Stichting Nyunkombe niet ontevreden met het bereikte resultaat.